Met die races. Dus een race heeft je bijvoorbeeld mee aan WK's, EK's, NK's en die de eigenaar van de Hoogmaakcentrum Noord. En dat wil zeggen dat hij zich de webafhaling in het jaar 1990 2400 uur heeft dat hij op zijn naamstaat vader hij was eigenlijk de Nederlandse kampioen ever. En dat bedoelt ook gewoon van de junior. Op deze ik sta bijna in de auto in de kamer en dan is het heel benieuwd. Alles wat je gezien hebt, dat is eigenlijk niet altijd wat goed wil. Kijk hier, ongeveer het zijn, en dan is het
Deines! Deines! Oi! Alles goed? Beetje 8 passagiers, gastzak.
We gaan hier landen in het lichtgroene weiland hiervoor. Zometeen even, als ik het zeg, een beetje lichtjes door je knieën. En dan... een beetje op mijn denken zo. Wat is het? Een beetje op mijn denken zo. Ik denk dat hij doorvloog. Wat zei? Wat? Hij gaat Ja. om? Ja, mooi. Weet ik. Heb je hem hand vast? Wil je de waakvlammen uit? Nee, ik probeer hem even omhoog te houden. Oké. Ben jij klaar? Ik ben klaar, ja. Nog plat gooien. Ja, sowieso. En 7 knopen bij de landing, dan moet hij sowieso plat. Staat een landing met 7 knopen. Ja, maar je kunt hem toch niet verschuiven meer. Dat weet je toch? Ja? Dus jij gewoon even op je knieën zo, daar tegenaan. Ja? Ja, heel goed. Ja. Kom maar uit. Jo. Nou, is mooi. Super. Kom Bouke ook al aan. Ja, ik denk bel je even. Maar Riemer terug, het is die stal hier. De fietsaljongens in. Vleeg ik gewoon maar even